Zo, dat is lekker opgeruimd hier. En helemaal schoon. Hé, maar één ding kan nog wel een schoonmaakbeurt gebruiken. Kijk maar eens. Het afzuigventiel. Dat is al een tijdje niet meer schoongemaakt, denk ik. Hoe maak je een afzuigventiel schoon? Hallo! Heb je in jouw badkamer of keuken een afzuigventiel als deze? Dan heb je een mechanisch ventilatiesysteem. Handig, want dit systeem zuigt vuile en vochtige lucht uit je woning. Je moet de ventielen wel goed schoonhouden. Daar gaan we dan. Je hebt nodig een trap, anders kan je er niet bij. Afwasmiddel. Een bokkenpootkwast. En water natuurlijk, dat is logisch. Draai het ventiel uit het plafond. Maak het ventiel met een sopje schoon. Even goed afspoelen. Afdrogen. En plaats het ventiel weer terug. Let goed op dat je het juiste ventiel weer op dezelfde plek terugplaatst en dat ze in de juiste stand blijven staan. Als je dit één keer per 3 of 4 maanden doet en je tussendoor regelmatig met een bokkenpootkwast het stof van de afzuigventielen haalt, dan blijven ze goed werken. Klaar? Ventileren in huis is heel belangrijk om schimmel te voorkomen en de lucht gezond te houden. Met deze schakelaar stel je in hoeveel lucht er wordt afgezogen. Ben je overdag thuis? Zet hem dan op stand 2. Tijdens het koken, douchen, verven of als je visite hebt, is stand 3 de beste keuze. Stand 1 is de laagste stand. Hiermee ventileer je altijd. Oh ja, en voor meer verse lucht heb je natuurlijk altijd de raamroosters openstaan en zet je regelmatig een raampje open.